En je kunt zien wat de camera shot. Check dit. Van links naar rechts. Zweet ook een beetje alles. Nee, deze moet aan ons om. Die moet de achter. Oh. We moeten door. Kom op jongens. Ga door. Kan eruit komen jongens? Lukt het wat? Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben in Garredik bij Studio Stoelwinder Film Productions. Hier gaan we alle teksten opnemen van Chiltje TV. Dus het wordt een hele lange studiodag. Ik had er zin in. Ik ben ook nog in mijn kloffie. Ik zal me zo even omklaaien en even wat make-up op en het hier en dan. En dan, ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Zult ze vast goed komen. Nou, hier hing je mijn kleren. Hier doe ik mijn hier een make-up zag. Even. En dan hier is de studio. Mama eens even zien hoe cool het boutje dat maken gaat. De logo's erop. En dan nog achter. Ja, en check deze. Chitsvlog. Dus daarin maak ik aan de teksten op zetten. Ik zal me even omtoveren. Nou, make-up zit er heel op. Ik zie eerst met hier dan. Het lijkt en natuurlijk bakje koffie. Eerste ronde ben ik klaar voor. De man met de laatste ding onderaan, dus ik kan aan het los. En je kunt zien wat de camera shot. Check dit. We gaan wat een orenopstelling maken. Dan kan ik zo het beeld iedereen aanst. Hier zit ik jongens. Op de trekkerbaan. Oh, mijn zender valt al. Nou, die kan ik wel even lezen blauw. En zo, dit is Rick. Mijn tekst. Kijk, ik heb hem al lezen. Hoe ik het net uit de holle te lezen. Nou, we shall see. Dat kan op het YouTube kanaal van Chiltje. Zit je maar eens op met een Height of Man. Of download het Chill app voor die tablet als telefoon. Hey, tot de volgende keer! Zijn 1:34 take 1. Ja, waarom? Zijn 1:34 take 2. Actie. Ga ook gauw naar het Chiltje YouTube kanaal. Van leuke filmpjes. En gestop. Mooi, dat niet. Zet op wat ik begin lunchen. En ik ga me even omturnen, nice setje kleren. En we gaan eigenlijk precies hetzelfde nog werkje eraan, maar dan in deze kleren. Hey hoi, wat leuk, dus dat we de Chiltje shows. Ik ga de mooiste filmpjes van jullie zag. Hey hoi, wat leuk, dus dat we naar de Chiltje shows. Ik ga de mooiste filmpjes van jullie zag. Camera erin. Zijn 2 take 3. Hey hoi, wat leuk, dus dat we naar de Chiltje shows. Ik ga de mooiste filmpjes van jullie zag. Zijn 2 take 4. Hey hoi, wat leuk, dus dat we naar de Chiltje shows. Ik ga de mooiste filmpjes van jullie zag. Hey jongens en vankers, welkom bij deze nieuwe aflevering van Chiltje. Mijn leuke filmpjes speciaal voor je. Bist er klaar voor? Want hier is het Chiltje. Maar de leukste, grappigste en spannendste verhaaltjes. Speciaal voor je maken. Ik ga een oorstelfoutje. Ik bied nou een medium van links naar rechts. Zweet ook een beetje jongens. Nou jongens, samen sjuggen, dan moeten we alles weer wat ombouwen. Zodat we weer hetzelfde shot krijgen als in mijn orensetje kleren. Dus we moeten het weer helemaal verbouwen. Dan gaan we de pilaren weer verzetten. Nou, dan kunnen we hier zien hoe het stier. Wat het goed is. Nou medium. Zie je even op hoe het steen maakt. Dit is hem. Mooi. Die doet Wauw. niks, geloof ik. Hier size, die geeft het nooit wel. Dat is het toch? Dus- Maar als dit stoppen, dan wordt het stoppen. Tada! Nou, en weer wissel je maar de set.
Nee, deze moet aan oorsom. Die moet de achter. Oh, ja, die is er al. Ik pak hem. Deze moet erop. Ik denk dat we even eerst het vlak van chips bepalen moeten. Ja, met ik steen. Wat zie je? Kom naast de bomen waar Jorrit, hè? Nou is de baan. En ik zit eigenlijk tussen beide banen in, maar die roze zit heel wat voor. Ja. Dus dit is hem. Dit maakt de chips. Ja, denk ik wel. Iets nauwer misschien nog de roze aan dan het, maar ik denk wel dat het klopt, ja. Zet ik even sting in? Handig, hè? Die blauwe de R in Kees. Is die echt nice, die blauwe, toch? Ja, deze zit... Ja. Oh, nee. Nice, de blauwe. En verder naar je outfit. Ronde 3. En dan ren ik volgens mij correct van de baan steek. Was er goed tussen trop? Ja, Moet deze nog meer op zien? dit is wel heel los. Chill maar naar wat draaien. Je naar daar. Ja, kant hier naar de camera. Ja. Ik dacht ertussen iets meer jenen sturen. Ja, dat klopt. Zo, en dan ik. Is dit je dan goed? Nee, die hoeft er net steen. We moeten door. Kom op, jongens. Ga door. En wat doe ik dan? Dus leuk het station is dat chilltje. Als er nog meer filmpjes zien, dat kind op je YouTube kanaal. En dan past mij. Zo, hè? Ja. En dan moet ik zien die bonen. Ja. Ja. En eerst komt ze beeld stappen, hè? Ja. Ja. Scène 32, take 1. Leuk, dat staan we Sjoen haast net chilltje. Als er nog meer filmpjes zien, dat kan op je YouTube kanaal. Scène 32, take 2. Als er nog meer filmpjes zien, dat kan op je YouTube kanaal. Zie je het maar eens op met die height of mem. Dat kan op je YouTube kanaal. Zie je het maar eens op met die height of mem. Of download het chill app van die tablet of telefoon. Leuk dat we just met chilltje. Oh, sorry, ik ben fout. Leuk dat we Sjoen haast met chilltje. Nog een keer. Iets laten beginnen. Hey, tot de volgende keer. Ik vond het mooi. Zie hetzelfde. Nog een keer. En Dan dan, zingen. en dan zonder de app. En outfit fjouwer. Fjouwer. Ik ga 4, maar ik ben benieuwd dat fjouwer hier lukt, maar dat 4 ik nog lukt niet. We zullen het zien. Fjouwer met zo'n slagje. Dus op naar ronde fjouwer. Kan eruit komen, jongens? Lukt het wat? Die blauwe, die... Ik maak net wat warm, want die is steenblauwer. Wat vervelend nou. Ja, dat ken ik. Ik denk dat we het hebben. Ik loop iets meer naar voren. Oh, ik maak wat doen, jongens. Zo, of nog meer? Alleen het blauw kan hier nog net onder zitten. Oh, jammer. Scène, jouw 4, take 1. Attentie en actie. Is door de kleervak. Want dit is het zieltje. Met de leukste, grappigste en spannendste verhaaltjes speciaal maken van je. En nog een keer, loop door. Ik wil iets langzamer, hè? Ja. Iets meer rust en toch positiviteit. Ja, oké. Oh, ik heb de tekst iets naar Zeker. Zo. Actie. Is door de kleervak. Want dit is het zieltje. Met de leukste, grappigste en spannendste verhaaltjes speciaal van je maken. Kijk, links zit ik het decor uit. Is door de kleervak. Want dit is het zieltje. Met de leukste, grappigste en spannendste verhaaltjes speciaal van je maken. Zo. En het decor wordt weer wisselen, jongens. Alles weer op een oor plak. En die groene iets meer naar de band daar. En die hier leek wat. Oh. Is er hier Nog Ja. van die, Nee, die Hier het goed. nog een keer. Nou jongens, alles stiert erop. Ik zal wel lekker mijn chill pakken aan en dan even de bril oprijden. En dan gaan we aan lekker naar huis, naar de bandjes staan. Die weer aan. Zo. Oh jongens. Wel een hele drege dag, maar ik wil heel leuk. En ja, ik ben blij dat alles wat slaggen is. Dus ik zal even alle kleren op het stakje doen, in de poeder doen. En ik doe zelf even een lekker pakje, want dat wel lekker zit.
En dan al deze make-up benden, maar misschien hoe een brillijke middels van maken gaan. Dat al je weer opruimen. En dan ja, lekker in de broekster van gaan. Alles weg in dat tasje. Kijk, haast niks mee, hè? Dicht. Dicht. Steen? Ja. Toppie. Nou jongens, alles zit weer in de auto. Het zit erop. Ik ging lekker op naar huis. Ik zou zeggen, voest het nou leuke vlog. Abonneer je, zet een blauw toeltje omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. En een night vlog. Hey ho!